Wel, meneer de minister, we zijn de voorbije dagen weer eens geconfronteerd met horrorbeelden, gruwelijke beelden van kippen en megastallen, horrorschuren. Ik ga het nog 5 keer herhalen, dan kan ik het misschien in de lijst van de nieuwe woorden voor het jaar 2019 krijgen. En het cruwe van dat verhaal is dat het eigenlijk een legale praktijk is, wat daar gebeurt. Het zijn geen dingen die verboden zijn door de Europese of door de Belgische, Vlaamse regelgeving. En dat is het cruwe ervan. Moeten we dat soort dierenleed blijven verdragen om hier onze vol-au-vent te kunnen eten, bij wijze van spreken. En meneer de minister, wij staan hier omdat we toch willen pleiten ook om structurele maatregelen te nemen wat betreft landbouwdieren. U hebt een aantal stappen gezet, eerder in de vrije tijdsfeer, als ik het zo mag zeggen, en huisdieren. Maar op het vlak van landbouwdieren blijft het angstwekkig en stil in dit parlement. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter. En bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.